bus. Nee. Goed zo. Boom is aan. Oh, maar. De heel dicht op zo. Kan dat dan nog meer op? Ja, jezus, vast wel. Mina. Vast wel. Is leuk, dicht op staan. Ja, dat is heel leuk, ja. I know. Hartstikke leuk. Om mijn eigen groenten bepalen, ja? Dat mag. Je eigen groentes bepalen. Je eigen groentes betalen? Waar hebben we het over? Eerst ontsmetten. Je hoeft niet ontsmet te worden, of wel? Oké. Okay. Er is een ruimte over ook, om te lopen. Stoel goed, spiegeltjes goed. Stoel, gordel om, stoel goed zetten, dan de spiegeltjes allemaal. Je kan echt zien dat die ruit zo donker is. Zo jammer. En dan koud ook. Dan moet het nou zo koud zijn. De aarde is aan het opwarmen, alleen hier nog niet. Helemaal goed, ga ik ook starten. Versnelling. Waar gaat de reis vandaag naartoe? Dan weer terug naar hier. Nou goed. Niemand. Helemaal niemand. Dan zijn we daar alweer. Voetangertjes op autootjes. Allemaal niet. Maar jongens en meisjes. Hij wil eruit. Oké. Als je eruit wil. Maar het is een speciale verrichting. Dus heb je geen voorrang. Ga er maar langs. Geen voorrang. Je kan er makkelijk langs. Waarom? Ga je daar wachten? Ze hebben geen voorrang hoor. Zij moeten wachten tot jij er langs bent. Dan ga je weer verder. Als je het toch niet wil optrekken, dan maar zo. Mondkapje en water, dat werkt natuurlijk niet.
Mondkapjes werken alleen maar als ze droog zijn. En dan verder niet meer aanzetten. Heb je hem helemaal afgedaan, dan wegdoen en een andere nemen. Tenzij je een renewable mondkapje hebt, zo'n verversbare, uitwasbare. Wat is dit voor een raar karretje? Een schoonmaakkarretje. Waar gaat dat naartoe? Achter een traag schoonmaakkarretje aan. Ik zou zeggen, haal het lekker in. Maar die gaat natuurlijk weer in het midden rijden. Ja, dan zit het niet op. Een fietsetje of twee. Dan moet schoonmaakkarretje ook voorrang verlenen, scheelt weer. En een busje. En toen linksaf, rechtsaf, rechtdoor. Een van alle. Toch maar links, oké. Okay. Dat schoonmaakkarretje maar in, dat lijkt me beter. Helemaal goed. Gas erop. Prima gedaan. Helemaal goed. Dit hier? Geen idee. Dat is niet heel veel goed. Hier een KM, daar een KM. Zijn we allemaal van plan. Meteen groen. Is lekker. Ben een beetje warmer, mag wel hier. Ze ruikt maar niet beslaat.
misschien even richting aangeven zou handig zijn. Maar goed, iedereen weet wel dat je toch linksaf gaat. Want nergens anders, je kan hier nergens anders naartoe. Ja, stil blijven staan en achteruit rijden, maar dat ziet natuurlijk niet op. Goed zo. Deze rare constructie uit verderop zijn wegwerkzaamheden, geloof ik. En dan moet je even wat beter opletten wat er aan de hand is. Geen zin om eruit plas te rijden. Hè. Tijdelijke omleiding, nog verkeerslichten en een kruising. Hoe onoverzichtelijk wil je het hebben? Fijn. Fiets op de rijbaan, voethangers aan de overzijde. Hier een zebra. Gele nog wel. En een pijl dat je alleen maar rechtdoor mag. Mag niet eens linksaf. Vroeger wel, maar nu even niet meer. Moet je eerst helemaal doorrijden, dan mag je het omdraaien, dan mag je weer terug en dan mag je rechtsaf. Joehoe. Weer een zebra. Kijken of staat er fietsertjes zijn die stiekem toch voorrang willen hebben. Nee? Wel iemand die staat te wachten. Twee iemand nog wel. Gelukkig hebben ze regenkleding aan. Scheelt weer. Binnenstad? Oké. Okay. Hier zijn de koninklijke stallen. Koninklijke stallen. Als ik het goed heb. Echt lekker weer is het niet, nee. Ja, lekker weer om thuis te blijven bij de open haard. Ja, ik heb geen open haard. Maar ik ga wel lekker thuis blijven. Als het een beetje warm is tenminste. En droog. Kruising vrij houden, heel goed. Thank you.
parkeergarage? Oké. Okay. Oefenen in de parkeergarages. Ja, dat krijg je normaal niet op je rijles, hè? Hoe je daarmee om moet gaan. Moet je het raam open doen in de regen? Dat is handig. Ja, rijd er maar. Kom maar. Kaartje trekken. Helemaal goed. Treintje rijden? Nee. Hier naar links. Oververkeer heeft voor. Verkeer van rechts in dit geval. En dan staat meneer daar te wenken. Te wachten. Daar ga ik wel langs. Hoor. Als je dan toch staat te wachten met je Kia. De Kiat. Ga er gewoon wachten. Kom zeg. Ga er doorrijden. Ga het oververkeer niet hinderen. Dat is te moeilijk. En nog steeds staan ze daar. Parkeren? Of wat? Waarom rij je over die parkeerplaats heen eigenlijk? Stel dat er een auto staan. Dan rijden allemaal tegenaan. Achteruit indraaien, oh, oké. Okay. En dat staat er net niet op. Hier dan. En dat een beetje naast het parkeervak. Klein beetje maar. Oké, okay, gaan we weer. Helemaal goed. Jongens, waar heb je last van? Kom, gewoon gas. Huppatee. Rijden. De jongens zijn weg, dat is mooi. Stop. Raampje weer open, kaartje pakken. Richting aangeven, helemaal goed. In de rij wachten. Rij uit. Maar dat is te moeilijk. En zijn een kaart. Ja, gaan toeteren of dat zoveel helpt. Kom zeg. Kaartje erin duwen en wegwezen. Als je hier al te lang staat en niet betaald hebt, dan moet je nog even betalen en dan krijg je een nieuw kaartje. Tenminste, dan krijg je het kaartje weer terug, dat het goed is en dan mag je eruit. Of is er een storing in de slagboom, dat kan natuurlijk ook. Op de andere kant eruit gaan, hè? Dat is nog een slagboom. Zet je de knipper uit naar rechts en aan naar links. Helemaal goed. Doe maar. Lopen maar. Helemaal goed.
Rook al een storing? You're kidding. Oh, mevrouw kan er niet bij. Ja, boompje gaat open. Slagboom gaat open. Is mooi. Doe maar. Helemaal goed. Ik wacht wel even tot je weg bent. Dan kan ik ook aansluiten. Knippertje naar rechts. Helemaal goed. Je wacht op al het overige verkeer. Maar dit is een uitritconstructie. Scheelt weer. En je hebt je lampen niet aan. Die gaan waarschijnlijk automatisch. Is het niet donker genoeg voor zeker? Tremmetje. Hier rechtsaf. Oké. Okay. Hier rechtsaf. Ja, doe maar mevrouwtje. Loop maar. Fietsertjes ook nog. Helemaal goed. Helemaal niemand erachter. Mooi. Dan duik ik er ook in. Hobbel, hobbel, hobbel. En plasjes met water. Heb je ook een plas zonder water? Het zou een plas zand kunnen zijn, maar meer een bergje met zand. Een droge plas water. Ja, ja. Een opdroogde plas, dat zou nog kunnen. CZ, maar dat is niet te verzekeren. Ik was Tsjechoslowakije. Kijken zijstraatjes hebben voor, want deze zijstraat komt van rechts. Helemaal goed. Hobbel, hobbel, hobbel. Nog meer zijstraatjes met voor. Goed kijken. Niks. Toch wel, maar die kwam later. Ik ben al voorbij. Ik kruis vrij laat, helemaal goed. Gansje, wat is dat hier? Gansjes. Enke domme gansjes. Gaan we hier rechtsaf? Ja? Ik denk het haast wel, want linksaf mag je niet. Ofwel, mag hier links. Ja, toch wel rechts. En linksaf kan je niet, het is afgesloten. Ik zie minder blazen. Ja, dat is niet wel schoon. Denk ik toch. Mm-hmm.
Pietertjes groen, wij gewoon lekker doorrijden. Kom maar. Helemaal goed. En daar weer remmen natuurlijk, want het licht is op groen. Bij groen licht moet er altijd geremd worden, zeker. Ja, ja, dat is nieuw. Gesloten uitrit, dus dan mag je staan. Dat scheelt weer. Ja, anders was het een uitrit geweest. Nu is de uitrit gesloten. Met een surfplank. Ja, maar dit weer maakt dat toch niet meer uit. Je bent toch al nat. Kijk dan. Je kan ook hier natuurlijk, maar eerst echt is handig. Hè? Fietsertjes, mooi. Wel geparkeerde autootjes hier. En iemand die weg wil rijden, maar nog niet mag. En toen. Ja, je mag rechtdoor, je mag rechtsaf, je mag niet links. Iedereen voorrang, mooi. Dat toch zo, hoor. Thank you.
mag je 20 rijden in een 30-zone? Vast wel. Zolang het maar veilig is en je hindert niemand. Nou, de maximumsnelheid is 30. Dus ja, je mag 20 rijden. Als je maar niemand hindert. Is dit voor constructie? Ja. Ik laat het los en weer naar boven toe. Zo niet zien, hè? Huppatee. Het is toch handig laden lossen. En dan de weg blokkeren. Als je dan aan beide kanten van de weg tegelijkertijd gaat laden lossen. Dan lijkt me dat je verkeershinder veroorzaakt. Nou goed, dat ben ik. Ja, loop maar. Goudje, meneertje met mondkapje, met regen, dat werkt toch niet? Ja, wat gaan we doen? Je hebt een uitritconstructie. Nee, maar dat is een speciale verrichting. En dan voorrang krijg, denken te krijgen. Nou, dacht het niet! Prutsbergetjes hier hoor. Met een mondkapje in de regen. Nou, dat werkt al sowieso niet. Het is een voorrangskruising. Met een tram er doorheen. Maar wel met zebra's. Zebrapaden, VOP's. Vrede, rust. Vrede en rust. Nou, allebei heb je niet. Je hebt geen rust en je hebt geen vrede. Scheelt weer. Toe dan, zeker naar het strand. Scheveningen kijken. Maar hier is Scheveningen niet hoor. Wel strand misschien, maar geen Scheveningen.
heel donker gewoon. Geen fietsertjes, niks, dat is mooi. Ja, ach. Te ver weg. Is dit een langzaamaan actie of wat? Een parkeeractie. Met heuveltjes. Dat is lekker, heuveltjes. Busje mag eerst. Ik zie mensen die de bus willen halen. Ja, die kijken niet uit. Iemand ziet een bus, moet hem hebben, niet uitkijken. Nee, kijk naar de bus. Wat gaan we hier doen? Wegrijden? Oké. Helemaal goed. En daar laten lossen. Ja, dan moet je even wachten. Want mijn vrouw is te lui om eventjes de auto aan de kant te zetten. Oké, dan rijden we dan maar weer. Helemaal goed. En dan met alarmlichten gaan rijden. Dan weten we helemaal niet waar je naartoe gaat. Technisch gezien is dit hier rechtdoor. Hele vreemde, maar dan hoef je geen richting aan te geven. Het is wel duidelijk, hè? Maar dat geeft niet. Een rotonde, een gevaarlijke. En je gaat rechtdoor op de rotonde. Ik ga rechtsaf op de rotonde. Is deze dude van plan? En dan weer terug, ja ja. Remmetjes, autootjes, fietsertjes, anderszins iets, niet mooi. Scheveningen Noord, ja ja. Waar gaan we nou naartoe dan allemaal? Nu ben ik even de weg kwijt waar we zijn. Maar dat geeft niet. SH, is dat slechthorend? Slechthorend met dan moet je rechtdoor rijden? Oké. Maar Durendam, zo te zien. Of dat we Durendam niet. Geen idee. Keine Ahnung. Zou maar Durendam kunnen zijn, ja. En toen, rechtdoor, linksaf, rechtsaf. Slechthorende rechtsaf. Ring S20. Maar Durendam, rechtsaf. Maar jij gaat rechtdoor. Fietsertjes, kom maar, rijden maar. Goed zo, heel goed.
autootje ertussen. Weg als het te druk is, ja precies. Ik ga weg. En dan moet je door de drukte maan om naar buiten te gaan. Dat schiet ook niet op natuurlijk. Behoorlijk stevig door, zo te zien. Niet naar links? Oké. Lekker achter de vrachtwagen. Rits blijven staan. Ja, toch wel. Toch maar wel? Oké. Warmer mag het hier wel, hè? Lichtjes. En oranje. Yeah. Netjes binnen de lijntjes, helemaal goed. Waarom daar remmen? Dat is niet nodig. Of wel? Geen idee. Met de schoen moet je dan remmen? Klaarblijkelijk. Anders heb je het rode licht niet te pakken. Ja, ja. Ik had wel gezegd dat het koud was, nou, het is koud. Brrr.
Ja, lekker dan. Wegwezen. Zo kan ik het niet zien. Tussen, ja, helemaal goed. Stukje snelweg nog? Ja? Oké. Het is hier een 80 kilometer weg, ja, dat weet je wel. Maar goed.
Oké. Polis. Je mag uit, wordt zo. Even kijken, kijken. Ik ben er al. Jij ook, mooi zo. Nou, die auto hier nog even tussenuit. Wegwezen. Even doorrijden op wat. Hij gaat al weg. Nee, gaat toch. Oké. Een 70, doe maar. En hier einde van de opheffing van de beperkingen. Ram hem erin, jongens, kom maar. Wil je het er eentje nog even pakken? Oh, goed. Ja, toen ik hier nog werkte, ja, tenminste bij het CBA, was het linksaf, linksaf. Een keer treintje op en dan oversteken. Teruglopen naar CBA. Maar hier kan je ook naar links naar CBA. Nergens. Hoppatee, hoppatee.
Rotondetje. Nee, rechtsaf? Oké, prima. En wachten. Sam, mag hier wachten? We willen parkeren, oké, dat mag. Zit de overkeer maar niet in dat, met dat geparkeer. Zet hem anders even dwars erin. En laat iedereen er langs en ga dan netjes parkeren. Kan ook nog. Er is een fietssuggestiestrook, oh nee, fietspad. Dan mag je ook eventjes tijdelijk staan als je maar geen fietsertjes hindert. Ja. Niemand. Verder nog wat. Een fietssuggestiestrook, ja, dat is het. Trek te krijgen en iets. Eten ligt achterin, maar daar kan ik net niet bij. Dat is wel jammer. Nee, dat niet. Jammer. Koud. Warm staan, maar het niet warm genoeg ben eigenlijk. Rijbewijs, waarom? Oké. Geen tremmetjes, maar... Huppatee. Einde van de voorgaande borden, maar welke voorgaande borden? Geen idee. Limbergstraat. Pizzetjes, dat is mooi. Zo links op de kruising, oké. Okay. Komt niemand aan? Mooi. Maar ik draag eraan. Ik ga hier naar binnen. En daar weer naar rechts? Oké. Okay. Beetje kruip door, sluip door. Weer naar rechts, oké. Okay. Wat ga je daar doen? En draai? Oké.
saaie oefening dus. Ik ben er alweer. En dit wordt een beetje te heet onder mijn voeten. Nou, niet onder mijn voeten, maar je weet wat ik bedoel. Hier heeft iedereen weer voorrang. Behalve voetgangers, die hebben geen voorrang. Rechtdoor op dezelfde weg gaat voor misschien. Rechts gaat voor in dit geval. Helemaal goed. En je hebt voorrang. Oké. Okay. Dubbel voorrang. Mag ik ook? Niks links, niks. Ja, wel iets van rechts. Draaien of wat? Even dat weer. Rijdt over de streep heen, mag dat? Zo kan je het niet zien wat daar komt natuurlijk. Oeh, oké. Makkelijker. Je hebt meer ruimte. Kijk, zo kan het ook. Ik wil even kijken waar jij nou bent. Kijk hoe jij inparkeert. Helemaal goed. Netjes. Nou. Moet je dicht langs de kant parkeren? Oké. Of moet je dicht op die auto parkeren? Dat kan ook nog. Dit is een Volvo. Fietsertjes, voetprangertjes, autootjes, anderszins iets van rechts, links of rechtdoor.
Hier rechtsaf? Oké, okay. Rechtsaf, kom. Netjes, geen fietsertjes. Nee, geen fietsertjes. Kijk, rustig. Elkaar of al klaar? Rijschool Alkaar, of ben je al klaar? Een hele ingewikkelde rare constructie hier. Oeh. Ja, daar kwam wat aan. En dat heeft voorrang, ja. Hier is niks. Nee, heeft ook geen voorrang, zegt hij. Speciale verrichting, als je daarmee bezig bent, heb je geen voorrang. En toen, doodlopend, gaan we hier naar rechts. Ook goed. En dan langs een eetgelegenheid toevallig. Even ik al iets kan snacken. Maakt niet uit, als het maar lekker is. Maakt niet uit wat als het maar lekker is, ja. En dan maakt het wel uit. Oké. Okay. Bij u linksaf. Ben jij rechtsaf zeker? Rechts, niks, links, niks. Niet? Maar... De fietser is die strook. Er staat een fietsertje, dus ik zal een beetje afstand houden. Een PostNL medewerker. Huppatee. Huppatee. Hij is PostNL weer, maar die moet wachten. Goed zo. Geen staat de PostNL medewerkers. Links rijden. Omdat je links af moet. Oké. Okay. Ja. Wat wil je nou? Oké. Okay. Een zebra. Maar je ziet geen zebra. Ja, een zebra daar. Ja. Oké. Okay. Maar je ziet verder niet zoveel. Huh.
Zo. Alles wat in slaap. Het is koud. Ik ga het ietsje warmer zetten. Ja, dat wel. Met vlaggetje, oké. Okay. Een vrolijke aanduiding allemaal. 30 kilometer, oké. Okay. Einde 30 kilometer, maar dat geldt voor daar. Ja, dat ook voor hier? Zou leuk zijn. En zij staat, dus dan houdt dat op te bestaan. Dan moet het weer opnieuw aangegeven worden volgens mij. Ja, dat trekt. Huppatee. Nou, flink herfst weer, ja. Al die kale bomen. Leuke kleurtjes overal. Geel, bruin, groen, rood. Rood ook nog? Nou, een soort van. Een schoolzone. Oppas op kindertjes. Schoolzone en een parkeerzone. 40, oké. Okay. Hier naar rechts komt iemand aan. Geen fietsertjes, sorry. Een autootje van die kant, maar dat geeft niet. Weer een 30 zone. En nog een keer 30. Ja, ja, wat begrijp ik eigenlijk dan. Je mag je 30 en tijdelijk mag je 30. Maar als die tijdelijke 30 opheft, mag je dan weer 100 rijden? Nee, zeker. Hoeveel keer 30 wil je aangeven? 30 zone in een 30 en een schoolzone. En een parkeerzone en een schoolzone en een 30 zone. In Woonwijk is 30 verplicht. Ben je dan verplicht 30 te gaan rijden of mag je ook langzamer rijden? In Woonwijk is 30 verplicht. Hm. Einde 30. Is dat dan geen Woonwijk meer? Nee. Niemand? Dan mag ik achter, ja. Helemaal goed. Hier weer een 30 zone. Dus dit stukje is geen Woonwijk en daar weer wel. Ja, ja. Niemand, niemand. Hoi. Kruip ik lekker achter jou. Hobbeltje. Nou, hobbeltje. Rustig, linker hobbel. De enige plek waar deze weg goed rijdt is over die verkeersdrempels. Wat een verschrikking.
geparkeerd, dat is mooi. Dan ben ik hier veilig, denk ik. Wat is daar aan de hand met dat geknipper? Dat is irritant. Ik moet ergens anders gaan knipperen. En dan gaan knipperen een beetje uit het zicht. Meneer Den Haag. Arr. Dus Arr is rechtsaf en jij bent zeker slee. Dan je linksaf. Arr is slee. Niemand teun, niemand teun. Doorrijden trammetjes ook niet. Helemaal goed. La police. Je hebt een uitritconstructie, geen voorrang. Goed zo. Denk erom. Dame en dame, gaan we gewoon oversteken of wat? Prima. Ik moet hier toch wachten, dus waarom ga je niet oversteken? Ja, oké. Okay. Steek dan maar over, hè. Makkelijk, hè. Buslijn. Dan heb ik al gezegd dat je lampen niet aan hebt, maar zeker nog niet donker genoeg voor. Gaat weer. Te doen bij een tram, nou opletten op in- en uitstappende passagiers die zomaar over willen steken. Vooral over het fopje. En moet. Ja, er wordt niet gekeken eigenlijk. Gewoon hup het deze straat op. Ja, toch eventjes kijken, oké. Okay. Heel goed. Ja, doorrijden, je hebt voorrang. Gaan zij voorrang nemen? We hebben geen voorrang.
Oostenrijk. Er in Moer aan. Ik vind er geen moer aan die wijk, in die Moerwijk. Voor mij rijd jij door, Roodknul. Zetten. Iedereen heeft voorrang, inclusief de voetgangers. Dat is een fopje. Echt hoor? Tussen zitten. Het is werkverkeer. En toen. Jawel.